zaken doen in plaats van met het dossier zelf te kunnen bezig zijn. Meneer de Eerste Minister, ik had graag hierover uw mening gekend, uw visie gekend en de vraag of u eventueel bereid bent actie te ondernemen tegen deze praktijken. Dank u wel, meneer de Eerste Minister. Ja, meneer de voorzitter, geachte collega's, ik was inderdaad geïnformeerd dat deze initiatieven bestaan. En ik wil duidelijk herhalen dat gelijke behandeling een basisprincipe van de rechtsstaat is. Dat is een fundamentele principe. En deze praktijken van het verleden, volgens mij, ik gebruik het woord, een vorm van cliëntelisme, zijn helemaal niet aanvaardbaar. Van de ene kant voor de parlementsleden zijn er deontologische code in de parlementen. En dat is belangrijk de regels te herhalen wat dit betreft. En wat de ministers betreft, er moet ook deontologische regels zijn voor hen. Daarom ben ik van plan deze punt op de orde van de dag van een volgende overlegcomité in te schrijven. En ik ga zeer duidelijk deze boodschap geven. Dat is niet aanvaardbaar. Dat is een vorm van cliëntelisme. Dat zijn praktijken van het verleden. En een initiatief om een individuele administratieve beslissing te beïnvloeden is helemaal niet aanvaardbaar. Dat is evident voor mij. Dank u wel, mevrouw Smeijers. Meneer de minister, dank u wel voor uw duidelijk antwoord. Het is inderdaad zo. Parlementsleden, iemand voelt zich geraakt. Parlementsleden moeten doen waarvoor ze verkozen zijn. Wetten stemmen in het algemeen belang. Ze hebben de macht, wij hebben de macht om regels te veranderen via parlementaire weg. Of door de regering te controleren en te ondervragen. De regering, niet de administratie die voor die regering werkt. De scheiding tussen wetgevend, uitvoerend en rechterlijke macht is heel dun. Dat weten we allemaal. In apenlanden... Allee. Laissez parler, madame Smeijers. Meneer de staatssecretaris kan niet reageren omdat hij in Marokko zit. Ayons la politesse. Ja, tot daar onze betrokkenheid. In apenlanden, meneer de eerste minister, wordt dat principe van scheiding der machten met voeten getreden. Ik hoop dat wij allemaal zullen bewijzen dat we niet in een apenland willen wonen. Ik dank u. Dank u wel. Het incident is gesloten. Aan de orde zijn 4 vragen aan de minister van Werk, die ik uitnodig hier te komen zitten. Om te beginnen de vraag van mevrouw Demir. Dank u wel. Over de mystery calls, meneer de minister. Voorzitter, meneer de minister, beste collega's. De problematiek van de tewerkstelling van allochtonen is een belangrijke problematiek. De cijfers zijn wat ze zijn. 40% van de allochtonen zijn werkzaam in ons land. Misschien is het ook wel belangrijk om aan te stippen, mevrouw Onkelings, dat slechts 32% van de allochtonen in Wallonië tewerkgesteld zijn en 47% in Vlaanderen. Nu, een deel van onze bevolking van allochtone afkomst is niet aan het werk. Ze hebben geen werk, ze vinden geen werk, participeren niet. En meneer de minister, u weet dat natuurlijk als minister van Werk dat alles staat en valt bij het hebben van een job. Want een job hebben is niet enkel een loon hebben, maar een job hebben is ook participeren aan onze samenleving. Dus ik hoop dan ook dat deze cijfers toch wel ergens een wake-up call is voor u en niet een mystery call, meneer de minister. En u kunt u de vraag stellen, hoe komt het... Hoe komt het, meneer de minister, dat nergens in Europa de cijfers zo slecht zijn als in België? En dan hoor je natuurlijk langs linkerzijde het verhaal van discriminatie. Hè, dat het te maken heeft met discriminatie en racisme op de arbeidsmarkt. En ik wil daar ook heel duidelijk in zijn.